wat ik toen zag was gewoon een bordje. Ik wist nog niet wat het was. 7 jaar oud was hij, Jacob Walen, toen hij met zijn vader op het strand in Portugal een bordje vond. Het was een stuk van een schedel. En we hebben van de schedel de zijkant gevonden, dus deze zijkant. Dit stuk zie je nog duidelijk afgescheiden hier. Wetenschappers noemen dat het maxilaar, maar het is gewoon de zijkant met tanden erin. En de grootste tand hier, daar heb ik een afgietsel van, dat kun je ook zien, die zat hier. Die zat er nog in. De wetenschappers in Portugal zijn er 10 jaar lang mee bezig. En dan pas blijkt wat een belangrijke vondst de twee hebben gedaan. De stukken behoren toe aan de Torvosaurus, een van de grootste vleesetende dino's ooit gevonden in Europa. 3 meter hoog, 3,5 meter bij 10 meter lang. Het is een roofdinosaurus. Als je goed kijkt naar de tanden, dan kun je ook zien dat er allemaal karteltjes aan de tanden zitten. Dat zijn hele kleine zaagjes als het ware om het vlees door te zagen. Dat er nog nooit eerder zo'n grote dinosaurus in Europa is gevonden, maakt de vondst uniek en laat vader en zoon niet onberoerd. Het voelt best wel bijzonder. Ik krijg veel leuke reacties van mensen om me heen. Dus ik voel me best wel een beetje speciaal. Dit is de rover van de Jura. Dit is de T-Rex van Jurassic Park. Wat had zo'n beest met jou of mij kunnen doen? Opeten. Dat had hij waarschijnlijk gedaan. Ja, een beer en een mens is voor hem een borrelhapje tussendoor.